Wat is een coöperatieve programmaverantwoordelijke partij? Mijn naam is Fleur. Ik ben bestuurslid van een lokale energiecoöperatie en dus mede-eigenaar van een windmolen. Met de energiecoöperatie zijn we lid geworden van een coöperatieve energieleverancier en hebben we een afspraak gemaakt voor de verkoop van onze duurzaam opgewekte stroom. Samen met andere leden van onze energiecoöperatie zijn we klant geworden bij deze energieleverancier voor de stroom die wij thuis gebruiken. Deze energieleverancier heeft een contract met een programmaverantwoordelijke partij, kortweg PV-partij. Deze partij maakt iedere dag een voorspelling van het stroomaanbod of verbruik van al zijn klanten voor de volgende dag. Dit gebeurt per 15 minuten. Vervolgens dient de PV-partij dit programma in bij de landelijke netbeheerder. Deze PV-partij handelt met andere PV-partijen om zijn programma voor de volgende dag sluitend te krijgen. Bij een tekort aan stroom wordt er ingekocht en bij een overschot verkocht. Als de voorspellingen niet lijken uit te komen, dan kan de PV-partij een beroep doen op partijen die kunnen sturen in het stroomaanbod of stroomverbruik. Hierdoor kan de PV-partij zijn opbrengsten optimaliseren. De verschillen tussen het programma en de uiteindelijke levering of afname worden financieel afgerekend met de landelijke netbeheerder. Iedereen met een aansluiting op het stroomnet betaalt aan of ontvangt geld van een PV-partij. Dit gebeurt altijd via de elektriciteitsleverancier. Er zijn steeds meer mensen die hun eigen stroom willen gebruiken en we kunnen ook steeds beter sturen in het stroomaanbod en stroomverbruik. Het wordt tijd om samen een landelijke coöperatieve PV-partij op te richten. Een coöperatieve PV-partij biedt belangrijke voordelen, zoals lokaal eigenaarschap van de gehele keten, kostenvoordeel voor de lokale keten en het financieel benutten van flexibiliteit. Wil je meer weten? Kijk op www.flex.energiesamen.nu.